Welcome to my channel. Today we're going to do ways to greet. In Afrikaans maniere om te groet. Maniere om te groet. Good morning. Good morning. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Good afternoon. Good afternoon. Goeiemiddag. Let op. Goeiemiddag. Good evening. Good evening. Goeienaand. Goeienaand. Good night. Good night. Goeienacht. Goeienacht. How are you? How are you? Nou in Afrikaans, dat is 3 manieren om how are you te gebruiken. Aangename kennis. Nou, aangename kennis gebruik een mens wanneer een mens samen met Afrikaanse mensen praat. Aangename kennis. So als aangename kennis te moeilijk is, if it's too difficult for you, then you say, hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Of, hoe gaat het met jou? Nou in Afrikaans, hoe gaat het met jou? Voor adults, groot mensen. Je kan zeggen, hoe gaat het met jou voor groot mensen? Je zegt het aan jouw maats. In Afrikaans, je zegt, hoe gaat het met u? So in Afrikaans, you can't use the word jou. You must use the word I to show respect for an adult. Very important in the Afrikaans culture. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Dit gaat goed, dank je. Dit gaat goed, dank je. He sends his regards. He sends his regards. Hij stuurt groeten. Hij stuurt groeten. Everything of the best. Everything of the best. Alles van die beste. Alles van die beste. Until we meet again. Until we meet again. Tot ons weer ontmoet. What are you doing? What are you doing? Wat doen jij? Wat doen jij? Wat doen I? Voor groot mensen, voor adults. Wat doen I? Wat is jouw naam? Wat is jouw naam? Sorry, what is your name? What is your name? Afrikaans, wat is jouw naam? What is the time? Hoe laat is dit? So in Afrikaans, je zegt niet, wat is die tijd niet? Maar je zegt, hoe laat is dit? Baie dankie dat jullie naar ons luisteren. Tot de volgende keer.